enter mi alma, tú enter mi vida. Así da mi tangiba melodía de tu esquina. Y tú mi cosecha, tapa bon que ta dimi. Y mi por la vida di una mi mesta vini. Si vos miran a bombe trata mi enenan. Si vos ten un dante zona por ahí también enenan. Si vos miran a watchines también enenan. Chapi pari bucacho zona ya vos anda mi enenan. Divisa un bache de conta mi enenan. Si vos ten no dushi si matan también enenan. Si vos wanna wapu my long estate también enenan. Chanso, hey, dushi. Si vos miran a bombe trata mi enenan. Oye, si alguien te dice que lo que también enenan. Sin ambisa vos pase también enenan. Si vos miran a colo hinchan también enenan. Ya che con dar 20 también enenan. Si vos miran a siente también enenan. Día dirito cubatamente también enenan. Su miserita marupa un gawegi. Dos para ay abri porta. La gana pasa, saqui gana empieza. Sander no va a llegar. Chillo, cae aquí. La gana bebe, la gana goza. Ate corta pin. Chanso, con la mano arriba, mueve la cintura. Uy, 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 uy. Ay, abri porta, la gana pasa. Chillo. Si vos miran a bombe trata mi enenan. Si vos miran a watchines también enenan. Sin avisar vos pase también enenan. Si vos miran a cabello también enenan. Ya che con dar 20 también enenan. Si vos miran a siente también enenan. Día dirito cubatamente también enenan. Su miserita marupa un gawegi. Feliz noite na nos gente no? Vanavond nós estamos holandês, nós trabalhamos aqui holandês à noite. Nós temos mais com o programa do Shiny Light e nós estamos contentes com o tour também tá on. Mica sa, nós temos programa também tremendo mais trove não? Sì, tremendo programma. Boa noite, natureza stanco da nos sintonia a noite. Danke di te, danke di ta sostenernos. A boku da na corsou, com a parte do mundo que você portar. Holanda. Bom-vindo nos programa a noite, caminha nos junto. Tava entende? Kiko, nos rumang Danny Soto tindi conta nos de sua história de vida. Mita hopi. Ja, we zijn benieuwd, maar lezen een party qua impressionami mas hopi mes, que men di mita benieuwd pa mitin de historia aqui foi su mes vocacional. E lo que está tremendo estava hora como invitar Danny. Então a mim refam Danny Soto. Então você me estava a ler, mas me convertei com Danny também de Aruba. Então, em verdade, tá nos gente não. Nos gente não. Nós também assim a vecino holandês, para sobre nós que você é um grande público por ter testemunho aqui. Algo por uma começar a ler me de wow, não. Gente para passar tanto coisa assim, né? Pero laga coisa, laga algo inspirado. Então, se você não conota bem, você está mirando, me que pedido, share. Para sobra algo para caminhar bobida. Bom, nós não queremos guardar o mais, laga nós subir, nós evitado já a emissora de outra rima, nós tocamos a emissora de holandês, a nós vai ter para ver para sobre que é Danny tá para ver que tu vai, tá? Nós vai. Danny, goedenavond, kom erbij. Goedenavond, Danny, welkom in ons programma The Shiny Light. Dankjewel. Wij zijn zo blij om jullie te zijn. Ja, wij ook. Wij zijn zo blij om voor jou vandaag te mogen spreken, over jouw getuigenis te horen, over je boek, De Grote Omkeer. En dus we zullen er van alles over hebben. Maar voor mensen die jou niet kennen, wie is Danny Soto?
Wel, momenteel is Danny Soto wat God wilde dat Danny Soto zou worden. Ik ben een voorganger van 2 gemeentes, de nieuwe creatie, door de genade van de Heer. Dat is zo'n 10 jaar geleden begonnen. En 34 jaar geleden bekeerd, radicaal bekeerd. En ik zit ongeveer een jaar of 25 in de bediening. Ik heb als evangelist gereisd over de hele wereld, van Indonesië, Colombia, Amerika, Aruba. En overal het goede nieuws mogen vertellen. Dat is zo geweldig, als je dat mag doen. Het is een voorrecht. Ik leef daarvoor, dit is mijn leven en dat zal mijn leven zijn tot het einde. Dus kort gezegd, dat is nu Danny Soto. Leven, en ik leef gelukkig. Ik leef blij. Ik leef met de vrede van de Heer. Ik weet, Hij is bij me. Elke dag, no matter what, Hij is met je. Dus ja, dat is Danny Soto. Oké. Nou, ja. Jij vertelde waar je nu... Wat zeg je? Ik ben ook een vader van 3 kinderen. Oké. Grote kinderen, ja. Ik heb een zoon, een grote zoon, een dochter. Ik heb kleinkinderen. Ik heb een vrouw, 1 vrouw. Heel belangrijk. Ja, 1 vrouw. Ja, vooral in onze contraien. Dat was natuurlijk vroeger niet zo, maar nu wel. Dus 23 jaar getrouwd, gelukkig getrouwd. Fijn gezin. Dus, yes. Oké. Je spreekt nu over nu. En zoals wij weten heb je een boek, heet het Ommekeer. Maar het is niet altijd zo geweest. Dus ik wil dat je met ons meegaat. Want je bent geboren op Aruba. En vertel onze mensen over jouw jeugd. Hoe ben je opgevoed? Vertel ons iets over dat aan Danny. Ja, ik ben in een Pinkstergemeente opgegroeid uit een evangelisch gezin. Waarvan de vader, ja, we hadden een hele gewelddadige vader, Colombiaanse vader. Mijn moeder kwam uit Suriname en die hebben elkaar op Aruba ontmoet. Zij was in de verpleging en mijn vader was een automonteur. Hij was eigenlijk gevlucht uit Colombia. En zodoende zijn wij geboren daar. En ja, we hadden een hele bewogen jeugd. We moesten mee naar de kerk. Echt een strak regime. Maar heel veel geweld in mijn ouderlijk huis. En toestanden met mijn broer en mijn zussen. Dus we groeiden op in een soort angst, terreur van mijn vader. Maar we hadden een geweldige moeder, een biddende vrouw. En wat ik me nog kan herinneren, ook veel christenen die om haar heen stonden. Om toch, weet je, het leefbaar te maken. Ja, op Aruba werd ik een heel nerveus, moeilijk opvoedbaar kind. Zo werd ik ervaren op school. Altijd vechten. Ja, elke dag vechten. En altijd had iemand anders het gedaan. Nooit had ik het gedaan. Altijd anderen. Dus ja, het was altijd raak. En als ik het niet kon winnen, dan met stenen. Ja, heel driftig mannetje was ik. Ja. Ja, en je zegt bijvoorbeeld heel een gewelddadige vader. Ja. Hoe uitte dat in jouw jongere jaren? Met klappen? Of hoe moet je dat voorstellen, gewelddadig? Nou, hij sloeg mij niet. Maar als het eten hem niet beviel, dan knalde hij dat bord met eten al tegen de muur. En als jij daar nou rondliep per ongeluk, dan heb je pech. Zo ging dat. Of hij schopte tegen een kast. Het was altijd raak. Altijd waren dat soort taferelen aan de orde. Hij was ook geestesziek. En ook een stukje gebonden. Ook een stuk zwaar gebondenheid. Dus ja, dat uitte zich in agressie. Ja. Maar toen zijn jullie dan uiteindelijk, wat ik ook gelezen heb, van Aruba naar Nederland verhuisd? Ja, we zijn verhuisd naar Nederland toe. En op mijn 9e. En ja, we kwamen aan in de winter. Van 35 graden nu naar de winter. En wij dachten dat iedereen op klompen liep. Dus
Echt? Ja, kom, voor het eerst, hè. Weet je, Ja. Hollanda, het zou het paradijs zijn. Alles behalve dat. Maar we zagen iedereen in winterjassen en muts en handschoenen. Die tijden waren winters, hè. Ja, Mhm. ja. Dus Ja. ja, in de 60er jaren. Dus ja, het was heavy. En ja, toen zijn we ergens gaan wonen bij een familie. Om een beetje op te bouwen. En Ja. we gingen naar school. Maar die agressie bleef daar. Dus ik kreeg ook al snel problemen met school. Ja, op een hele jonge leeftijd werd ik van de ene school naar de andere gebracht. Dus het probleem achtervolgde mij. Ja. En ze hoefde maar 1 keer iets te zeggen van ga naar je eiland of bla bla bla. En ik sloeg erop los. Ja. Dus op dat moment al konden mensen al zien dat deze jongen gewoon echt een probleemjongen was. Maar hoe ging je moeder daarmee om dan? Ja, het was moeilijk voor haar, want mijn vader was er niet. Hij is wel later even naar Nederland gekomen, een paar jaar met ons gewoond. Maar toen zijn ze uit elkaar gegaan. Maar ja, dat maakte het wel moeilijk voor mijn moeder. Want ze moest eigenlijk dag en nacht voor ons werken om ons te verzorgen. In de verpleging, nachtdiensten draaien. Dus ja, ik begon dan toch wel te neigen om met vriendjes de straat op te gaan. Dus het was heel moeilijk voor mijn moeder. Ja, maar ja, ze zat met dat probleem. En op een gegeven moment hebben ze me naar een psychiater gebracht. Ik was, pak een beetje, misschien 12, 13 jaar. Moest ik naar de psychiatrie om te leren de drift en de agressie te beheersen. Ja. Heeft dat geholpen? Nee. Nee. Hij zei, ik kan me herinneren, hij zei tegen mij, je moet tot 10 tellen als iemand je over de streep haalt. Nou, en bij de 10e moet je dan wegrennen. Maar bij de 10e sloeg ik. Ja. Dus met andere woorden, op dat heeft niet geholpen. Maar nee. je bent eigenlijk verder in de criminaliteit beland. Uiteindelijk. In je jongere jaren. Of moet je dat zien? Ja, ik was 14. 14,5. Toen ben ik uit huis gegaan. Uit huis gegaan? Dus op je eigen wonen? Ja. Ik ben bij een vrouw ingetrokken van 21 jaar. Dat is nou moeder van mijn grote kinderen. Dus zij was 21 en ik was bijna 15. Dus dat klopt al niet. En op mijn 16e... Nee. Oh, wacht even. Oh, gaat iets fout. De batterij. Sorry, vergeef me. Maar ik zet hem er gauw even in. Ja, is prima. Oké. Ja? Ja, is prima hoor. Gaat ie? Ja. Oké. Dus, waar was het probleem? Je was bij je vrouw van 21? Ik woonde dus samen met een verpleegster. Die was 6 jaar ouder dan ik. Ja, en daar kreeg ik een kind mee op mijn 16e. Nou, geen werk. Geen opleiding. Dus ja, het enige wat ik kon doen met mijn moeilijkheden, met mijn karakter, is de straat op hosselen. En toen leerde ik heel veel Antilliaanse en Surinaamse jongens, ouder dan ik, grote mannen, leerde ik kennen. En die leerden mij om te hosselen. Nou, je weet wat hosselen is, hè? Stelen, inbraken. Ja. En op jonge leeftijd leerde ik dat al. En het ging de hele dag door, op bestelling. Mensen bestelden in de kroegen. We willen zoveel leren jassen hebben, zoveel brillen. Dat hebben we jaar in jaar uit gedaan. Tot we tegen de lamp liepen. En toen ben ik de bak ingegaan. Voor een korte tijd. En ja, toen heb ik een reclassering aan mijn broek gekregen tot 21ste jaar van de rechter. Dat ik elke week op gesprek moest.
Dus vanaf mijn 16e tot mijn 21ste jaar moest ik 6 jaar of zoiets, 5 jaar onder toch wel een redelijk zwaar regime. Elke week melden, gesprekken, controle, etc. Ja, en zo ging het. Ja, ik las ook... Sorry? Ja, ik las ook een stukje dat je dan uiteindelijk ook in die tijd ook door een oom van jou, die ook Nederlands kampioen karate was, jou met het idee kwam om dat jij bijvoorbeeld een beetje van die woede af kon als je karate ging doen. Ja, klopt. Dat was John Rayberg, een hele bekende karateka. En die kwam ik tegen. Ik wist niet eens dat hij in Nederland woonde. Maar ik wist niet eens wat karate was, joh, op die leeftijd. Nooit van gehoord. Maar hij had mijn moeder gevonden. En mijn moeder had hem gezegd, ja, ik heb zo'n problemen met deze jongen. En toen zei hij, die jongen moet karate gaan doen. Ik ga hem helpen. En van het ene kwam het ander. En ik kreeg mijn eerste les bij Otto Roethoff, ook een Antilliaan. Een van de oude garde. En die beiden hebben mij getraind. Die zeiden, we gaan van jou een kampioen maken. En ja, joh, ik kreeg trappen, klappen achter elkaar. En echt, ik werd daar gehard geslagen door die gasten, joh. Omdat ze mijn karakter wouden een beetje veranderen. Ja. Je bent heel slecht in beeld, Danny, nou. Zo, het was niet misselijk. Danny, je bent heel slecht in beeld nu. Hoor je me? Niet misselijk, hoor. Maar ja, al gauw zeiden ze, deze jongen heeft talent. Oké. Meen je dat? Oké, en nu? Ja, nog steeds? Slecht? Ja, nu is beter, ja. Ja. Is hij slecht? Ja, dus dat is beter. Dat is beter. Ja. Beetje een beetje aan de andere kant? Ja, nou zit je goed. Dankjewel. Ja. Oké. Alright, thank you. Ja, en van het ene kwam het ander. En ze wouden mij een kampioen van mij maken. En dus trainen. En ik werd helemaal zo fanatiek in die vechtsporten, joh. Het werd mijn leven. Het werd werkelijk mijn leven. Ik wou niks anders dan de hele dag leren vechten. En mezelf leren verdedigen. Ik leefde hiervoor. Ja, dat werd mijn leven, hè. Ja. Je bent uiteindelijk zelf Nederlands kampioen geworden. Ja, Nederlands kampioen, Europees kampioen ben ik geweest. Zowel bij de senioren, bij de junioren. In het Nederlands team gezeten, jaar in, jaar uit. Ik denk een jaar of, ik weet het niet meer, 6, 7 jaar. Heb ik in het Nederlands team gezeten. En ja, daarna ben ik gaan kickboksen. Mm-hmm. En toen kon ik kiezen of je blijft in het Nederlands team. Of je gaat eruit als je doorgaat met kickboksen, want dat mocht niet. Mm-hmm. Omdat het hele andere regels waren. Dus toen heb ik daarvoor gekozen. En dat was een heel apart wereldje. De kickboxwereld, een heel apart wereldje. Ja. Ja. Maar betekent dat toen je dan in de karate bezig was, dat je de criminaliteit en al dat andere gewoon losliet? Of ben je gewoon uiteindelijk op de... Ik heb het helemaal losgelaten. Ja. Helemaal. Ze zeggen wel eens, een vos verliest zijn haren, maar niet zijn streken. Dus die dingen van stelen en beroving op straat, portemonnee, die dingen, die deed ik niet meer. Weet je, want dat is misschien het enige goede stukje van deze sporten dat ze me hebben gebracht. Misschien is het een klein beetje zelfbeheersing en discipline. Maar. Ja. Andere dingen zijn voor teruggekomen. Ja. Vertel. Omdat ik ben ervan overtuigd dat vechtsporten geassocieerd kunnen worden met, dat zeggen de grondleggers zelf, met het boeddhisme. En het boeddhisme is een weg waardoor boze geesten allerlei machten
binnen kunnen komen. En dat is gebeurd met mij. Dus aan de ene kant kon ik me heel goed nu beheersen. Maar er kwamen andere dingen voor in de plaats. Als een Japanner zegt, een vermeden gevecht is een gewonnen gevecht. Maar als het niet anders kan, vernietig hem dan. En zo sprak ik en zo was ik ook letterlijk. Dus ik sloeg niet meer zomaar. Ik stond al portier in de tussentijd. In een grote club, een hele grote dancing in Zandvoort. En ik gaf les op sportscholen. Ik had een eigen sportschool ook. Ik heb bij KenNaMU, dat is een hele grote bekende judo-school, heb ik 6 jaar gewerkt als vechtsportleraar, karate, kickboksen. Dus ik vocht niet zomaar meer. Maar als er iets gebeurde, ja, dan was het 7 keer erger. We kennen dat, hè? Als die demon eruit gaat en hij komt terug, neemt hij 7 erger mee. Wel, dit was bij mij ook het geval. Het werd alleen maar erger. Dus beheersing, geen kleine straatcriminaliteit meer, maar wel aan een deur staan, agressie. Ja, weet je? Je wordt, in België zeggen ze, je wordt zot. Je wordt een heel ander mens. Je gaat je grenzen verleggen. Wat normaal is, vind jij abnormaal. En wat abnormaal is, vind jij normaal. Oké. Ben je toen ook de drugshandel ingegaan? Want Nee, toen nog niet. Omdat ik verdiende zoveel geld met portier staan. Ik pakte ook een uitkering van de sociale dienst ook nog in die tijd. Dat ging ik gewoon halen. Zakgeld. Ja, zo gek word je dan. Ik was ook portier van een casino. De Golden Ten Casino was pas ingekomen, een soort observatiespel. Moest ik ook bewaken. Dus ik deed al dat soort bewakingswerken. Die baas moest ik beschermen met een groep mensen. Dus ik verdiende goed geld. Heel veel geld voor een jonge vent van in de 20. Dus ja, ik had niks nodig. Vrouwen, elke vinger. Ja, je hebt alles. Je sport. En toch kan er iets gebeuren in jou dat meer wil. Er kwam een moment in mijn leven dat ik aan de deur stond, dat ik zag dat er hele zware jongens binnenkwamen. Zware jongens, die kenden mijn baas. En dan wou ik tegen ze zeggen, hey, doe je even je jas uit. Dan zei mijn baas, nee, Danny, laat hem. En dan gebeurde iets in mij. Ik denk, wat is dat? Ik sta hier gewoon als een kleine jongeman. En deze man komt binnen, iedereen moet zijn jas uit, hij houdt zijn jas uit. Dan kwam mijn baas zeggen, Danny, weet je wie dat is? Ik ga geen namen noemen, hè? Maar dat is die en die en die. Dus laat hem gaan, die is goed voor 3 flessen champagne. Weet je wel? Dan laat hem maar met zijn jas zitten. Want in zijn jas zit zijn wapen. Weet je? Maar dan dacht ik, hey, ik wil daar zijn, waar die mannen zijn. Ik wil niet aan de deur mee staan. Ik wou die macht, die power, die hun hadden, wou ik hebben. Weet je, gewoon door de portier heen langslopen. Geen jas uit hoeven te. Iedereen moet jas uit. 700 mensen komen daar op een zaterdag. Iedereen moet jas uit. Hij niet. En dan dacht ik, hey, dan doe ik iets verkeerd. Ik moet daar aan die tafel zitten met die champagne. Met al die vrouwen. En niet aan die deur staan. Dus dat verlangen begon in mij te borrelen. Er was een weg, een opening voor de duivel. Om binnen te komen. Hij was er al, maar om meer nog mee te nemen. Ja. En toen op een dag in die nachtclub, in die dancing, kwamen een paar Colombianen met mijn zus. Die ging met ze stappen, want een van die jongens was een vriend van haar. En ze stelde zich aan mij voor. Hele eenvoudige jongens. Je geeft ze geen euro, bij wijze van spreken. Klein, mager. En ze kwamen zo af en toe. Op een gegeven moment, hey, zijn ze weer. En ze stelden zich voor als ingenieurs. Nou, ik had helemaal niks met ingenieurs, weet je. Dus het was niet mijn cup of tea. Dus. Maar als ik ze observeerde, dan dacht ik, er klopt iets niet.
iets klopt niet. En nou, later te praten, hebben ze me een keer uitgenodigd voor een gesprek in een café. En toen zeiden ze, wat verdien jij? Ik zeg, ja, het zal nu in deze tijd misschien zijn geweest 2, 3, 2,5, 2700 per week. Ja, aan guldens. Voor een jongen in de 20 jaar is dat heel veel. Toen zeiden ze, ja, maar je neemt ook veel risico voor. Je staat bewapend aan de deur. Af en toe moet je een paar kletsen uitdelen. Danny, doe die camera een beetje aan die kant. Ik zie jou een beetje... Ja? Ja, yes. Zo. Prima, ja. Oké. Dankjewel. Ik zal stil blijven zitten. Ja, en soms zeiden ze, ja, maar je moet risico nemen en je hebt kans dat je ook doodgeschoten wordt. En dat was ook zo. Collega's van mij zijn doodgeschoten. Maar ze zeiden, als je met ons zou werken, dan zou je veel en veel meer kunnen verdienen. Je zou in een jaar tijd miljonair kunnen worden. Ik zeg, zeker met drugs. Zeiden ze, nee jongen, geen drugs, wij doen geen drugs. Wij bemiddelen tussen grote zakenmensen. En sommigen van hun doen drugs, ja, maar wij niet. En zo hebben ze mij hersenspoeld. Totdat ik er ingestapt ben. Waar ik zei, hey, voor je het weet zit je erin, hè. Ja. Het is de combinatie van zucht naar macht en de zucht naar geld. Ja. Die brengt jou in de hel. Ja. En wist je op dat moment waar je instapte? Nee, helemaal niet. Ik vond het wel eng. Want ik moest een keer naar Colombia toe. Naar een van die bazen op het vliegveld. Alleen maar een half uurtje moest ik op het vliegveld zitten. En die man keek me aan. Ik wist niet dat Satan bestond. Maar ik kan je garanderen, zo'n gezicht zie je 1 keer in je leven, joh. En die man zat me te observeren en de zweet brak me uit. Echt paranoia, maar ik moest me stoer houden. Want ik werd geïntroduceerd bij de grote baas. Dus ik moest me strak houden. Ik deed heel tof, heel stoer, weet je. Van, ik laat me niet intimideren door jou, door niemand, enzovoort. Maar van binnen, jongen, ik wou, als er een gat mogelijk was, dan had ik erin gesprongen. Zo geïntimideerd werd ik. En op een laatst knikte hij zo met zijn hoofd tegen die jongen die me had geïntroduceerd. Van, het is goed. This is a great guy, is a tough guy. Ga maar met hem in zee. En na een tijdje zijn we begonnen met de handel, hè. Ja. Ja. En wat moest je uiteindelijk gaan doen dan, Danny, dan? Ja, mijn taak, op een gegeven moment zijn ze heel openlijk geworden tegen mij. Van luister, Danny, we gaan er geen touwtjes meer omheen binden. Het gaat om drugs, maar jij hoeft geen kilo aan te raken. Jij moet alleen maar zorgen dat er koelcellen komen in Nederland, waar wij die dingen kunnen opslaan, die vaten. En het wordt allemaal door transportbedrijven geregeld. Jouw enige taak is een bedrijf met mensen onder je hebben en dan de drugs uit de passievrucht weg laten halen. En dat hebben we gedaan. Ja. Oké. Dat is levensgevaarlijk. Levensgevaarlijk. Dat is zeker. Het gaat om heel veel geld. En je wordt zo... Kijk, en hun gebruikten allemaal drugs. Allemaal snoven ze of dronken. En ik was nuchter. Ik wou altijd nuchter zijn, want ik vertrouwde niemand. En dan krijg je een soort inzinking op den duur. Je wordt zo paranoia. Je vertrouwt je... Ben je er nog? Ik ben er, ja. Nee. Wat doet hij nou? Nee, Danny. Nou, we zijn Danny even kwijt. We gaan kijken dat we Danny terug kunnen krijgen. Hij moet zich weer melden. Zo zie je weer wat we net... Ja, we zitten net in de heat of de net in story. het verhaal voor de story. Maar ja, we zullen dan gewoon terug gaan kijken wat Danny is. Even kijken. Ik denk dat hij zich wel weer meldt, hoor. Even kijken. We gaan even kijken dat we... Ja, maar ik vond die verhaal wat hij net vertelde,
Want dat was ik ook benieuwd naar, hè, van hoe begin je aan zoiets, hè? En dat hij dan, wat hij net zei, van je moest op je hoede blijven, dat is iets dat je hersens, die gaan gewoon crashen, want ja, je moet overal, weet je, je vertrouwt maar hij niemand. werd ingerold. Hij zegt zelf van op een gegeven moment wou hij geld hebben. En datgene vond hij gewoon op dat moment belangrijk. Gewoon geld verdienen. Ja. En dat heeft hij uiteindelijk ook voor gegaan. Even kijken dat we Danny terug kunnen krijgen hier op even kijken hoor. We gaan er niet eruit. Even kijken. Ik denk dat hij wel niet anders zich wel meldt. Nou, hij zal wel zo komen. Nou, dit hebben wij van tevoren ook niet bedacht natuurlijk. Maar oké, het is apart dat wanneer mensen dan eruit gestapt zijn, bijvoorbeeld mensen gewoon een verhaal vertellen, waar je bijvoorbeeld heel vaak ziet, is eenmaal als je dan instapt, dat het uiteindelijk heel moeilijk is om eruit te stappen. Maar dat hij uiteindelijk zo direct gaat vertellen dat hij toch uitgestapt is en dat hij dan uiteindelijk gekozen heeft voor een ander leven. Maar de dingen dat hij dan uiteindelijk meegemaakt heeft, kost enkele maak mee. Die dingen dat hij gewoon gezien heeft en meegemaakt heeft ervoor gezorgd dat hij toch veel mensen pijn heeft gedaan. En ik denk dat dat iets is dat wij ook zo direct met hem over kunnen hebben. Ja, ik vind het best wel spannend hoor. Ja, even kijken. En ik geloof dat er mensen nu, ja, weet je dat als je in zo'n wereld bent en ja, wat hij zegt dus, je moet op je hoede blijven, hij gebruikt er geen drugs en ja, je moet waak zijn, je draait jezelf niet om, want wat er ook gebeurt, moet jij bij zijn. Oké, Hey, Danny. Ik ben er weer. Ja, er is iemand niet zo blij, denk ik. Nee, dat klopt. Ik merk het, maar Ja. We kennen die. we geven nog niet op. Oh, no way. No, zo zie je dat bij. Kom, Danny, je Olaga. vertelde, je was net bezig met een stukje vertellen van dat je op een gegeven moment daar stond, bij de grote man. Je had echt zoiets van, wow, dit is de duivel hemzelf. Maar hij heeft jou niet weerhouden om toch door te gaan met die type praktijken dat je toen mee bezig was. Nee, Dan praat je nee. over heel veel geld. Vertel ons iets over dat stukje geld, dat wereld met heel veel geld. Wat deed dat met je? Ja, dat is een goede vraag. Dat moet je nagaan. Je bent, hoe oud was ik? Misschien, ja, wat was ik? Ik denk 25, 26. Ja, je draait door. Je wordt helemaal, je denkt dat je de hele wereld aan kan. Je hebt nog nooit zoveel pakken met geld gezien. Toen hadden ze nog dollars, Duitse kronen, Duitse marken. Dus je weet niet meer hoe je het hebt. Eerste tijd is het euforie. Heel fijn. Je gaat gekke dingen doen. En dan zeggen ze, al draag je een aap, een gouden ring, het blijft een lelijk ding. Dus ik ging de straat op, ik ging met mijn vrienden uit en dan had ik zoiets 25 of 30.000 gulden, allemaal briefjes van 1000 in mijn sok zitten. En dan ga je afrekenen aan de bar en dan pak je zo'n bundel met geld. Snap je? Ja. Die mensen en die Colombianen hadden tegen mij gezegd, koop geen dure auto. Totdat we klaar zijn, over een jaar. Ik was doof. Binnen 3 maanden, splinternieuwe Mercedes cash. En als ik een gesprek met ze had, ik moest me elke tijd, om de zoveel tijd melden. 2 keer in de maand, soms 3 keer. Dan zet ik mijn auto helemaal bij het station in Amsterdam en dan loop ik naar de Rozengracht. En op een keer ben ik met ze aan het praten. Ze moesten afrekenen met mij. En het geld werd gegooid in een plastic zak en daarboven kleding. Dus ik krijg een plastic zak in de café met kleding erboven. En dan precies wat je hebt afgesproken zit erin. Geen stuiver meer, geen stuiver minder. En dan moest ik mijn mensen ook weer betalen. Maar dan praat ik over een paar 100.000 gulden, hè, die in zo'n tas dan zit. Dus maar op een gegeven moment ging ik mijn geld halen.
was er weer een transactie geweest. En toen zei ze tegen me, Daniel, noemen ze me in Spaans, Daniel. Hebben we hier gezegd, koop geen opvallende auto. Ik werd wit. Alle bloed trok uit me weg. En ik zeg maar, hoezo? Ja, je hebt een blauwe Mercedes met kenteken, zo en zo en zo. Oh. Ik zeg, nee jongen, maar hoe kan dat dan? Danny, we weten alles. Geloof me nou maar, wij weten alles. We moeten precautions nemen, we moeten voorzichtig zijn. We weten alles van jou, hoe laat je opstaat, we weten alles. Maar dat is van iedereen, totdat we klaar zijn. Ik dacht dat ik door de grond inzakte. Ik voelde me gebonden, gecontroleerd, gemanipuleerd. En ik moest die auto weg gaan doen en daar ontstond al een conflict. Weet je, en ik was rebels, ik kon er niet tegen. Dat ik zo iemand boven mij stond, weet je. Dus we kregen conflicten. Ja, het was niet makkelijk. Het was verschrikkelijk. Maar omdat je ook toen de tijd ook kinderen had. Ja, toen, je zei al jong, voor mijn dochter of een zoon zei je net. Was je niet bang dat deze mensen je familie iets aandeed? Ging aandoen of zo? Of? Ja, natuurlijk. Als ik niet meer in het gereel zou lopen, dan zou die kans er zijn. Maar zover was het niet. Er was op dat moment niks aan de hand. Oh my god. Gaat weer fout. Nee hoor, we horen jou. Je bent nog helemaal in beeld. Je bent er nog? Oké. Nee, dit is niet wat wij dachten dat het zou zijn, maar oké. Hij heeft iets met zijn telefoon aan de hand. We zullen nog een keer proberen om contact te krijgen met Danny. Even kijken wie de mensen zijn die dan uiteindelijk ook aan meekijken zijn. Ik zie Shomara in Jezus' naam, Laida, Shadira. Er zijn nog genoeg mensen die dan steeds aan het kijken zijn. Wauw, wat een verhaal. Ja, ik vind bakkengeld. Hij praat over honderdduizenden euro gaat hij over. Gewoon in een zak. Gewoon aan de kleding. Je hoort wel dat de mensen over hebben dat die mensen genoeg geld verdienen. Maar je gaat nooit vanuit dat zoveel geld, gewoon honderden duizenden euro's. Ja, dat is werkelijk dingen dat je gewoon niet kan snappen hoe die wereld eruit ziet. Maar gelukkig, wij weten hoe het verhaal gaat eindigen. Want Danny is net ook eerder gezegd, hij is op dit moment een voorganger. Hij is zijn leven aan Jezus gegeven. Dus dat is ook uiteindelijk een hele mooie einde. Maar wij zijn blij dat hij dit verhaal vertelt. Ook omdat het een getuigenis geeft dat je uiteindelijk niet erin moet blijven. Weet je? Je kan bijvoorbeeld misstappen maken in je leven. Je kan keuzes maken die uiteindelijk gemaakt zijn. Misschien door dat geldnood of door rebels of noem maar op. Je kan bijvoorbeeld die keuzes maken. En ik bedoel, we hebben allemaal verkeerde keuzes gemaakt in ons leven. Sommige groter dan de andere. Maar dat betekent niet dat je daar moet blijven. En ik vind het verhaal van Danny heel belangrijk. Ook omdat het aangeeft dat een ieder kan veranderen. En dat is ook het doel van dit gesprek met Danny ook vandaag. Van kijk hoe hij was. Maar kijk hoe hij nu is. En ik ben benieuwd ook naar die veranderingen. Wat zijn de dingen die hem uiteindelijk ook zo hebben laten veranderen naar die persoon wat hij nu is. Nee. En dat doet me goed. Om dit uiteindelijk ook met jullie te delen vandaag. We gaan kijken dat we Danny kunnen krijgen weer. Bereiken weer. Ik denk dat iets is met zijn internet. Hij zit niet op Curaçao, dus we kunnen Flo niet de schuld van geven. Nee. Het is geen Flow, Jona. We kunnen Flo niet altijd de schuld geven. Dit is niet Flow. Dit is een andere Flow die het Flow wil een beetje rumoerig wil maken. Ja, maar we blijven gewoon doorgaan. We hebben geduld, we wachten even op dat hij nog kan komen. En dan
zullen we verder gaan met... Nee, dat hoeft niet. Hij is bezig met, waarschijnlijk heeft hij net ook gedaan, dus hij probeert uiteindelijk weer connectie te maken met internet. Ik vind het heel spannend hoor. Ja. Ik vind het een spannend verhaal, omdat je hoort van die dingen, je weet dat die dingen nog steeds gebeuren, maar om het zo van dichtbij te horen van iemand die daarin zat, vind ik, het is een beetje eng. Ja, maar weet je wat ook is? Kijk, in zijn geval heeft hij dat uiteindelijk levend uitgebracht. Dus uiteindelijk leeft hij nog. Ja. Er zijn genoeg mensen die in die wereld gezeten hebben, die het niet verder kunnen vertellen. Die hebben dat uiteindelijk... Die zijn er niet meer. Die zijn er niet meer. Dus er zijn zeker consequenties aan dat type leven. Maar ik denk wat hij net zegt, ook de macht, het geld dat je wil verdienen. En uiteindelijk moet ik niet vergeten, wat hij ook vertelt, ook de jaren, zijn jeugd. Hoe dan uiteindelijk gewoon door zijn vader, de geweld die ze dan uiteindelijk mee opgroeien. Dat zijn allemaal dingen, trauma's die dan zo'n jongen uiteindelijk ook in zijn leven meegedragen heeft. Ja. En dat laat, nou we zien Danny weer aankomen. Even kijken, we zijn er weer blij om. Even kijken, nou, daar is hij weer. My god. Mijn telefoon is nog nooit zo vaak uitgegaan. Ja, de vijand is niet blij. De vijand is niet blij, Danny, maar we gaan gewoon door. En anders maken we weer een afspraak, dan komen we nog een keer terug. Dus wij gaan ervan uit dat op dit moment gewoon... Maar is dat door de accu is leeg of zo, Danny? Ja, hij gaat steeds leeg. Ik had een halve telefoon toen ik hier aankwam. En halve batterij. En nu gaat het continu uit. Ik heb hem in stroom zitten. En hij laat laat hij niet op. En je had een computer bij, zei je, Danny? Nee. Ja, ik heb wel een computer. Die heb ik nu weer uitstaan. Okay. Maar nu, hij gaat weer naar 1%. Raar. Kan ik via de computer erop komen of niet? Ja. Als je via je messenger, waar Giovanni die link heeft gestuurd, gewoon inlog, dan kan je gewoon erop. Doe maar. Ja? Probeer dat via je computer te doen, Danny. Ik ga proberen, ja. En wij blijven hier kletsen. Ja, we zijn er nog. Dit is live, mensen. Wij zijn live. Wij geven niet op. Live. Jullie beleven dit gewoon. Dit is voor de mensen die dit niet kennen. Wij noemen dit in de christelijke wereld noemen wij deze dingen, Amen. Snap je? Dan komt er van alles wat je niet had verwacht, komt er om verstoring te brengen. Weet je, net een soort van storm. Alles werkt tegen. Want dit is een groot getuigenis. Dit is een groot getuigenis. Ik bedoel, het was gewoon de man. En dat hij dat nu vertelt, waar hij was en waar God hem nu heeft gebracht. Dus wij geven God alle eer en glorie, want hij is degene die dit doet. Ja, zeker te weten. Ja. Dus doe je het computer rustig aan. Ik zie hier iemand die zegt, ze kunnen het niet meer vertellen, want ze zeggen dat je veel weet. Daarom kom je niet levend uit. Ja, dat klopt. Dat klopt. Iemand zegt het ook hier, hè. Dat ze niet meer kunnen vertellen, want ze zeggen dat je niet, dat veel weet, daarom dat je niet... Leven uitkomt. Ja, leven uitkomt eruit. Ja, en dat is het ook, hè. Normaal niet, nee. Nee. Daarom, ik zei net, Danny, toen je even weg was, zei ik van, we hebben iemand die het na kan vertellen. Velen hebben datzelfde wat Danny meegemaakt, maar die zijn er niet meer. Ja. Dus dan kan je gewoon zien in jouw geval, en ik geloof in andere gevallen ook, dat God een doel heeft, gehad heeft en nog steeds heeft met je leven. En daar ben ik blij dat je dit kan vertellen. Ja, dit is gewoon... En hoe belangrijk is dat voor jou? Ik weet dat dat belangrijk is, want uiteindelijk ben je een boek gaan schrijven. Ja, klopt. Ja, kijk, weet je, vroeger kon ik hier heel moeilijk over praten. Er waren nog allerlei onderzoeken en in de jaren 90, die hele groep is gepakt, gevangenis in en ja, ook
enkele politici bij betrokken. Maar daar ga ik natuurlijk niet over, ga ik niet op in. Want dat heeft totaal geen zin. Maar het was een hele toestand. En ik was zo verschrikkelijk bang. Ik had 2 opties. Of ze geloven dat ik de boel heb verraden. Wat ik nooit zou doen overigens. Of ik ga de bak in voor 12 jaar. Zoals allemaal hebben gekregen. Sommigen 7, 12, 11. Oké. Dus ik zat ook daar weer in een verschrikkelijk dilemma. En ik heb een voorganger. Ik was toen inmiddels al bekeerd, maar dan ben ik alweer een heel stuk verder. Dus die werd ook bang. En op een gegeven moment hebben we ook recherche in de kerk gehad. En onderzoek in de kerk. Waar ik met het geld naartoe ging. Weet je, het is een heel complex iets geweest. Het is een genade, 100% genade, dat ik het na kan vertellen, dat ik leef. En ik ben nog 1,5 jaar in Colombia gaan wonen ook. Dan moet je wel gek zijn of met de Heer zijn. Ik was met de Heer. Ja, ik heb in 2007 tot 2008 in Colombia gewoond. Met mijn vrouw en mijn kind. Overal gepredikt. Nergens. Geen last van gehad. Ja. Dus ja. Is je vrouw Colombiaan dan eigenlijk? Ja, Colombiaanse. Ja. Oké. Ja. Daar ken ik jou van ook, Danny. Van die verhalen dat je naar jullie doen toch ook kinderen en zo. Opvangen en zo. Ja, daar ken ik. Ja, kindertehuizen. Klopt. Hadden we vroeger. Ik heb die verhalen, ik kreeg mails van jullie vroeger. Oh, dat kan. Die stichting heet Let the Children for Christ. Klopt. Ja. Dat klopt. Ja, dat klopt. Wauw. Ja. Maar Danny, op een gegeven moment is op het moment gekomen dat je je leven overgaf naar God. Je zat in die wereld. En ik las een klein stukje daarover hoe het ging. Dus hoe ging het uiteindelijk? Waar was het moment dat je zegt van ik wil het uitstappen nu? Wel, ik trainde vroeger ook een bepaalde politie-eenheid uit Haarlem. Bij de sportschool KenMU. En toen die in de gaten kregen dat ik naar Colombia ging, continu. Toen hebben ze zich van mij teruggetrokken, gedistanceerd. Begrijpelijk. Maar een van die jongens, die hield ontzettend veel van mij. Waren goede, eigenlijk toch wel maatjes. Maar ja, onze werelden stroken niet meer. Kijk, portier staan en een wapen dragen, daar konden ze mee leven. Iemand in de Gaasland konden ze mee leven. Maar drugs niet. Dus op een avond belt een van die jongens mij op. En zegt: Danny, ik bel vanuit de telefooncel. Luister, ze weten alles. Pas nu op. Pas nu op. Alles. Nou, toen ben ik zo geschrokken. Echt waar. Zo geschrokken. Dus ik leefde in een soort, paniekwereld. Iedere dag bang dat ik doodgeschoten zou worden. Soms kwam ik mijn huis binnen, dan schoot ik gewoon. Hallucineren. Dacht ik dat er iemand zat of zo. Ik ben helemaal gek. Dus het geld interesseerde me eigenlijk niet meer. Al het gedoe interesseerde me niet meer. Ik had geen vrede, ik had geen rust. En die jongens waar ik verantwoordelijk voor was, die gingen wel eens naar de kroeg en die misdroegen zich met die andere kant. Dus we begonnen op te vallen. In Haarlem en in Amsterdam. Meer Haarlem dan Amsterdam. We begonnen gewoon op te vallen. Jongens, dat kan nooit dat ze zoveel geld hebben. Dat kan nooit dat ze Dus ik zag de bui hangen. En ja, op een gegeven moment op een dag, ik ging bij mijn moeder slapen. Mijn moeder was christen. En 's nachts was ik op straat en overdag ging ik slapen. En ik ging bij haar op de zoldertje 's middags slapen. Kop koffie drinken. En dan slapen. En daarboven in haar plafond had ik overal geld verstopt. Ze wist het niet. Overal.
En op een gegeven moment, dus ik ging wat geld weer halen. Geld gaat op als water natuurlijk. En ik lag daar te slapen 's middags. En op een gegeven moment kreeg ik een droom. Een droom of een visioen, ik weet het niet. Maar in ieder geval, ik maakte letterlijk mee in die droom dat ik naar beneden viel in een put zonder bodem. Nou, en het gaat zo hard. Dus ik ga naar beneden, jongen, met een snelvaart en er is geen bodem. Een zwart, helemaal alles donker omheen. In de zweet. En ik raakte mezelf aan. Leef ik nog? Ik was zo paranoia. En ik schreeuwde. En mijn moeder rent naar boven toe en zei, wat is het, Danny, wat is het? Ah, ik zei, nee, niks. Ik had een beetje last van mijn hart. Ga maar koffie maken, ik kom zo. Ik had het niet meer. En ja, op een gegeven moment ging ik zo op de rand van de bed zitten bijkomen. Ik had een hele zware ademhaling en hyperventileren. En toen zei ik, weet je, ja, is dit het nou? Is dit nou wat ik wou? En toen ik zo dat zei tegen mezelf, hoorde ik een stem. Niet van buiten, hè, maar van binnen in mij. Duidelijk. Je gaat dood. Je gaat dood. 3 keer, je gaat dood. Je gaat sterven. Maar mijn moeder heeft me altijd geleerd, als je doodgaat en je bent geen christen, ga je naar de hel. Doodgaan vond ik niet zo erg, als het maar snel ging. Maar die hel, die begon al parten te spelen met mij. Gesteld dat het wel waar is. Als het niet bestaat, is er niks aan de hand. Maar als die wel bestaat, heb je een probleem. Dat flitste allemaal door mijn hoofd heen. En toen zei ik, Jezus Christus, Jezus, God, van mijn moeder, als je bestaat, want ik geloofde niet dat hij bestond. Kijk, ik heb ervan gehoord, ik ben ermee opgegroeid. Maar bestaan, terwijl hij een wonder in mijn leven had gedaan. Ik was 14 jaar en ik had een hartkwaal, ben genezen. Maar dat ervaar je niet zo op dat moment. Ik vond het te mooi om waar te zijn. Het zal wel, dacht ik. Maar ik kende hem niet persoonlijk. Dus ik zeg, Jezus, God van mijn moeder, als jij bestaat en je haalt mij hieruit, ga ik jou dienen, ga ik achter je aan, ik stop met alles. Ik wist precies wat ik verkeerd deed. Ik had een lijst met zonden. Ik wist precies wat ik verkeerd deed. Ik zei, als jij bestaat en je mij hieruit haalt, ga ik jou volgen. 100%. Dat heb ik uitgesproken. Op het moment dat ik dat heb uitgesproken, kwam er iets over mij. Je gaat het niet geloven, Giovanni. En hoe is jouw naam ook alweer? Jouw vrouw? En jouw vrouw? Jermin. Ja. Je gaat het niet geloven. Ik kreeg een douche over me zo van rust. Die rust die ik moest. Ja, ik moest de hele dag nam ik valiumtabletten. Ik snoof niet, ik blode niet. Ik was een sportman. Ik dronk niet, maar ik gebruikte valium. Ik had ze bij een arts gekregen om rustig te zijn. Die rust, maar dan 10 keer rustiger, kreeg ik, maar dan ook van binnen. Geen kunstmatige, maar een echte rust. En toen zei ik, maar dat wil ik. Die rust wil ik. Dat is meer dan geld. Ik weet niet wat God heeft gedaan op dat moment. Ik heb het ook nooit meer gehad. Het was een hemelse rust. Ik mocht even proeven, geloof ik, van God. Amen. Kijk, proef maar, Danny. Dit ben ik. Jongen, ik werd verslaafd op dat gevoel. Een paar minuten. Rust, geen angst. Het leek wel of ik vrij was, bevrijd. Zo voelde ik dat. En toen zei ik tegen Jezus, God, die rust wil ik hebben. En toen kwam mijn moeder naar boven. Ja, je kent het wel. Onze ouders beginnen gelijk met een preek. En je moet stoppen met zo'n. En ze gaan je doodschieten. Mijn kind, stop. Je kent dat wel. Ze bedoelen het goed, maar ik had daar geen behoefte aan. Nou, ik heb me gekleed, ben weggegaan, maar dat ding bleef in mijn hoofd. Die rust. En ik had een deal met God gesloten. Ik zeg, als je me vrijzet van deze mensen, als je die Colombianen uit mijn leven weghaalt, het is een vloek, het is net een parasiet dat op jou zit de hele dag. Dan ga ik jou dienen. Nou, ik vroeg aan mijn moeder in de week dan,
mag ik met je mee naar de kerk? Nou, ik geloof dat ze de Noordzee zag branden. Naar de kerk! Oh, mijn zoon! Ja, maar ze weet niet waarom. Ik was bang. Ja, ik deed het in mijn broek. Die politie had me gebeld, die jongen. Die Colombianen waren een beetje anders, grillig tegen mij. Ik tegen hun. De hele dag bewapend rondlopen. Ik denk, als jullie mij pakken, pak ik jullie ook. We gaan samen. Die stress kon ik niet meer aan. Ik ben met mijn moeder naar de kerk gegaan. Lang verhaal kort te maken. En toen was er juist een ex-crimineel, was ook aan het preken die dag. Frits Nijboer, hij is nou bij de Heer. Ja. En die man, ja, die trof mij. Weet je, hij was niet als die andere christenen zo soft. En broeder dit, broeder dat. En hukken. Ik haatte die dingen, joh. Ja, ik vond het allemaal geitenwolle sokken mensen, weet je. Dus ik zat daar grof, rof. Maar deze man was rof. En toen ik uit de kerk wegliep, liep hij achter me aan. Hij zegt, hey, zo hè, hey. Je hebt 25 gulden laten vallen. Is die van jou? Ik zeg, nee, is niet van mij. Ik zeg, hou maar. Nee, het viel uit je zak. Ik zeg, nee, het is niet van mij. Hou het. Is geen probleem. Maar die man bleef achter me aan. Hij liep achter me aan, bedoel ik. En hij kende mijn moeder. En toen zei ik tegen mijn moeder, is dat je zoon? Is dat die jongste? Ja, dat is Danny. Ik ben zo blij dat hij naar de kerk is gekomen. Ik wou weg. Ik zat vol duisternis. En die man had licht. Woe! Ik moest weg. En toen, ik stap in mijn auto's. Plint, een nieuwe Mercedes. Tjoem! Start hem. Hij klopt op mijn raam. Oh God. Maar ik wou niet onbeleefd zijn. Want mijn moeder zit naast me. En je komt net uit een kerk. Weet je, dus ik zeg, gedraag je in mezelf. Dat beheers je, man. Dus ik dat raam omlaag. Ik zeg, ja, oké. Hij zegt, en hij begon met mijn moeder te praten. Negeerde mij gewoon. Hij zegt, jongen, je hebt Jezus nodig. Je hebt Jezus nodig. En die woorden bleven in mij. En ik wist het. Er moest iets gebeuren. Dus ik ben weggegaan. Nou, mijn moeder heeft een afspraak met die man gemaakt. Ik naar hem toe in Amsterdam. En uit respect voor God ging ik onbewapend naar binnen. En ik zei tegen die man, ik ben het leven zat. Ik kan niet meer. Hij zei, ja, omdat je nu bang bent. Hij kent me niet. Hij zei, omdat je nu bang bent. Ik zeg, ja, inderdaad. Het is een hele grote club die achter me aan zit. Ik weet het niet meer. Hij zegt, weet je, dat soort bekeringen, dat doe ik niet aan mee. Hij zegt, jij bekeert je omdat je God wil gebruiken om jou nu te helpen. Maar dat gaan wij niet doen. Hij zegt, ga naar huis. Als je over... die guy was stof. Hij zegt, als je naar huis gaat en je komt over 2 weken terug, dan ga ik jou tot de Heer brengen. Ik was teleurgesteld, joh. Ik dacht, nou wil ik me bekeren. Dat kan ook niet. En ik ben door een hel heen gegaan die 2 weken. Een hel. Met allerlei toestanden, dreigingen. Maar ik heb het gehaald dankzij de Heer. Ik ben bij hem gegaan. Zondagsgebed gebeden. Bekeerd. Huilen als een klein kind. Wat ik in 20 jaar niet heb gehuild, heb ik uitgehuild. Ik werd zo klein. Ik zag mezelf zo klein. Al die bravoer, zo klein zag ik mezelf. En hij zegt, Danny, al je zonden zijn vergeven. Ik dacht bij mezelf, weet je waar je het over hebt? Al je zonden. Hoezo al je zonden? Hij zegt, al je zonden. Wat je gisteren hebt gedaan ook. Dat je die drugs handelt ook. Je bent vergeven. Ga naar huis in vrede. Maar ik zat nog midden in het project. Ik kan er niet uitstappen. Dus ik terug. Maar toch wel blij. Maar toch wel ook een beetje twijfelend. En ja, lang verhaal kort te maken. De Heer, diezelfde stem, komt weer een keer naar me toe. Ik weet niet hoe lang daarna, misschien een week, misschien 10 dagen, ik weet niet precies. En God zei tegen mij, ga nou naar die boven jou staan. En ga ze vertellen dat je gaat stoppen en mij gaat dienen. Wow. Oh my Lord, dat is een risico. Ja. Maar ik weet, ik kan je niet omschrijven. Ik kan het niet omschrijven wat je voelt. Die zekerheid dat er een gigant naast je staat, dat voelde ik.
Er staat een gigantische macht naast mij, die tegen mij zegt, ach, ga het ze vertellen, joh, ze kunnen je niks doen. Zo, met die zekerheid ging ik. Ik heb een afspraak gemaakt, ik heb ze verteld, ik heb ze gezegd, zei Daniel, usted está loco, estás loco, hermano. Ik zeg, maakt niet uit. Ik moet stoppen, ik ga God volgen. Ik ben christen geworden. En hij moest lachen en huilen tegelijk. Hij zei, je bent gek, dat geld maakt je gek. Ik zei, nee, ik ga stoppen, ik ga Jezus dienen. En wat gebeurt met dit, wat gebeurt met dat? Ik zeg, ik ruim alles op. Ik wil niks meer, ik heb niks meer, het is klaar. En toen heeft hij me gezegd, en deze jongen mocht me ook heel graag, Colombiaan, die zit nu voor 70 jaar in Amerika vast. Hij zegt tegen mij, als jij in die kracht hier terechtkomt, dan heb ik er niks mee te maken. Ik zeg, brother, so be it. Ik voelde weer die grote macht naast mij. Want ik ben niet zo'n held. Helden gaan gauw dood. Snap je? Heel veel helden liggen op de kerkhof. Maar die macht dat God bij me was, oh, dat maakte mij zo sterk. Ik zei, brother, ik zei tegen hem, dit is de laatste dag dat ik jou zie. Maar wat er ook gebeurt met mij, ik ga deze pad met die God. Hey, en zo zijn we uit elkaar gegaan. Ik heb hem nooit meer gezien. Ze hebben gezegd, ik ben dood. En als een Colombiaan zegt, je bent dood, dan betekent dat je doodgaat. Ja, ik leef. Klopt. Ja. Ze hebben mijn broer proberen te vermoorden. Oh. Mijn broer is voorganger in Colombia, Bogota. En het is niet gelukt. Een schutter is naar mijn broer gegaan om hem te doden. En iedere keer dat hij mijn broer zag, zag hij 4 grote mannen om mijn broer, zijn bodyguards. Helemaal geen bodyguards. Mijn broer heeft geen bodyguards. Toen de tijd dan, hij is nu bij de Heer. En op een goede dag is een van hun binnengekomen als een asielzoeker uit Egypte. Om daar bij mijn broer, ze hadden opvang om daar te komen. En tijdens het gesprek haalt die man een pistool, geladen pistool, om mijn broer neer te knallen. En hij begint te schreeuwen. Het is echt gebeurd, het is geen verhaal, het is geen verhaaltje. Het is echt gebeurd. Die man begint te schreeuwen. Dus die schutter. Hij schreeuwt omdat hij daar mannen ziet staan achter mijn broer. Die tegen hem zeggen, als je aan hem komt, word je direct vermoord, gedood. Niet vermoord, gedood. Die man werd lijk. Mijn broer zegt, ik heb nog nooit zoiets tegen. Ik weet niet wat, ik dacht dat die man aan de drugs zat. Maar toen hij dat pistool zag, toen begreep hij. Wel, die man, die schutter, is na een jaar of 3 of 4, heeft hij mijn broer gebeld, hij is bekeerd. Hij is een christen geworden. Door deze ontmoeting. Ik weet niet wat ze hebben gezien, maar ze hebben mannen gezien, zo groot. Dat die man zegt, dit is niet normaal. Ik durfde jou niet te schieten. Dat is echt gebeurd. Dus daarom zeg ik, God bestaat, man. Het is een wonder dat ik eruit ben gekomen. Ik ben de enigste die niet in de gevangenis heeft gezeten voor deze zaak. Voor geweest, alles. En een van hen heeft mij proberen dood te schieten. Een van die Surinaamse jongens van de Hollandse tak. En dat wapen weigert. De kogel staat rechtop. Konden me niet doodschieten op een meter afstand. Haat, omdat ik de groep had verlaten. Dus ja, je zag hem, hij liep naar jou toe en wou je schieten en het gebeurde niet. Ik was al bekeerd, maar ik zat in een discotheek, 's nachts met hem. Ja, ik wou niet luisteren naar de Heer. Ik deed geen dingen meer met vrouwen en niks. Maar ik zei, ik ga niet de hele weekend binnen zitten. Dus hij haalde me op met zijn auto. Hij zegt, we gaan even weg. Ja, Jezus van jou kan toch wel even wachten? Ik zeg, jongen, hey, geen probleem. Ik ga met je mee. Zaterdag. En het was laat geworden. En ik wou naar huis, want ik moest de volgende dag naar de kerk. Ik zat in de Berea-kerk in Haarlem. En hij werd zo kwaad. Hij had mijn plaats overgenomen. Ik deed helemaal niks meer met drugs. Hij had mijn plaats. Miljonair, die jongen. Dus hij pakt de sleutels van mij uit zijn auto. Smijt ze zo neer op de grond. Dus ik vraag aan die portier. We zaten in de Zand in Haarlem. Staat niet meer. Hoewel.
van, hey, bel even een taxi voor me, dan ga ik naar huis. En toen ik dat zei, hij liep 3 of 4 meter verder, hij haalt zijn wapen eruit, trekt hem door, wil me neerknallen. Ha! Kwam uit zijn neer. Ik vermoord je, zei hij, vermoord je. En dat wapen ketst. Ik stond zo, ik zei in mezelf, hier ben ik, Heer. Dat is het enige wat ik kon zeggen. Hier ben ik, Heer. In mezelf. En God liet weer zijn macht zien. Ik kan je één ding zeggen, Giovanni, als je dit meemaakt, dan waar je ook doorheen gaat. Ik ben door heel veel hel heen gegaan, ook na mijn bekering, door een hel. Misschien een andere keer over praten. Maar je kan God nooit meer loslaten. God is de bron. Het is hetzelfde als je tegen mij zegt, haal je hart eruit en geef het aan mij. Ja, dan ben ik er niet meer. Dan is er niks meer. Zo is het ook met God. Ik kan nooit meer zonder God. Ja. En ik ben wel eens dat de strijd heftig was als christen, je weet het. Moeilijke tijden meegemaakt. Ik heb 3 jaar zonder vrouw gezeten. Weet je wat dat betekent voor een man als ik? Geen vrouw, 3 jaar geen seks, niks. Om Jezus te volgen. Ik was soms zo boos. Ik had een vriend tot de Heer gebracht. Die heeft hetzelfde meegemaakt, moest ook een paar jaar, want we wisten niet, vrouwen hadden geen water meer, geen respect voor vrouwen. Dus God wil je dat leren voordat je een vrouw geeft. God kan je toch niet een christenvrouw geven dat je haar gaat mishandelen. En deze vriend was een Hollandse jongen, zat niet in de drugs, maar was ook een portier, was tot de Heer gekomen. Die kreeg geen vrouw, 1,5 jaar. Hij pakt die Bijbel en scheurt hem zo. Ja, hij was zo kwaad op God. Dat hij geen vrouw kreeg. Hij scheurt die Bijbel en smijt hem in de hoek. Dat soort krankzinnige mensen waren wij. Maar ik heb dat gelukkig niet gedaan, maar ik was heel boos. Waarom moet ik 3 jaar wachten? Waarom moet ik zo lang wachten? Maar God moest mij, hij moest me schillen. Weet je, de karakter, een harde noot moet je hart kraken. En God heeft me gebroken. Ik was zo hard. Jongen, ik was staal. Maar God heeft mij gebroken. Soften your heart. Mold is. Hij kan me geen vrouw geven. Ik was heel snel getrouwd. En dat huwelijk ging stuk. Ik was een jaar bekeerd. Dus ik heb het verkeerd verteld eigenlijk. Ik was een jaar bekeerd. En toen ben ik, dus na 3 jaar, mocht ik een vrouw ontmoeten. Maar het was niet de juiste vrouw voor mij. Ik had moeten wachten op de Heer. Wat doe ik? De eerste, de beste. Samenwonen. Was weer niet Gods bedoeling. Moest ik weer een tijdje alleen zijn. En toen begreep ik, hey, not my will be done, but God's will be done. En ik heb gewacht op de Heer. Gewacht op de Heer, totdat God mij deze vrouw bracht. Waar ik al 23 jaar mee getrouwd ben. Voor zijn glorie. Halleluja. Ja. Hey Danny, op een gegeven moment ben je die boek gaan schrijven. We komen op het einde van onze uitzending. Ben je even over het boek. Het boek heet Het Grote Omkeer. Ja, de Grote Omkeer. Ja. En hoe was het voor jou om dit boek te schrijven? Want ik kan me voorstellen dat je bepaalde verhalen die je uiteindelijk schrijft, ook mensen die je pijn hebt gedaan. Hoe was het voor jou om met die pijn te dealen? De pijn vooral van wat je anderen hebt aangedaan. Ja, moeilijk. Heel veel kracht van de Heer nodig gehad. Mijn vrouw heeft ook heel veel voor me gebeden, ook andere mensen. Pijnlijk, emotioneel, vervelend. Ja, ik kan het niet anders omschrijven. Dat was niet makkelijk. Want je beleeft alles weer, hè. En alles komt weer naar boven. Maar prijs de Heer, ik heb het ook weer snel een plek kunnen geven. Weet u, en de Heilige Geest geeft jou die kracht en het vermogen om dit aan te kunnen. Maar het was niet prettig. Okay. Eerlijk. Jij zei ook dat je, uiteindelijk las ik ook dat je door het verkopen van de boeken mensen wil helpen in het gevangenis. Ik wil dat je een klein stukje daarover vertelt. Over wat wil je dat er gaat gebeuren in de gevangenissen. Ja, we gaan over 2 weken, ongeveer 2 weken, gaan we met de Almonsenier, dat is een Nederlander, van de gevangenis van Turnhout. Hij
heeft ook contacten in Merksplas en in Hoogstraat. Dat zijn 3 gevangenissen. Gaan wij boeken uitdelen aan de gevangenen. Hier zitten heel veel zware jongens in Turnhout. Vooral een Marokkaanse achtergrond, maar ook Antillianen zitten hier. Opgepakt zijn met drugs en zo. Heel veel drugsdelinquenten hier. Dus wat hebben we? We hebben sponsors. We hebben sponsors nodig als mensen dat willen. Dan kunnen ze boeken kopen. Dus ze kopen 10 boeken of 15 boeken of 5 boeken of 3 boeken. En dan krijgen zij 1 gratis. Uiteraard, die hebben ze betaald. Maar de rest geven wij aan de gevangenen. Die boeken, we gaan het ook filmen. Op het moment dat wij daar zijn. Het eerste traject, want het is COVID geweest nu. En nu worden de versoepelingen, zeg je dat, gehandhaafd nu. Ja. Dus we kunnen eerder binnen. De afspraak is er. We hebben vorige week gesproken. En dan gaan we ook filmen hoe de boeken gegeven worden. En ik breng daar een woord van een half uur. Er wordt wat gezongen. En gevangeniswerk deed onze kerk al. Maar nu gaan we ook het boek brengen daar. En ja, daar mensen kopen die boeken en dan geven wij ze gratis weg. Ja, als ze dat op hun hart hebben, mogen ze dat gerust doen. Dan gaan ze gewoon naar de website van mij. En, ja. Welke website is het? Je mag het even benoemen, Danny. Ja, www.dannysoto.nl. www.dannysoto.nl. En daar kan je op klikken, kan je bestellen hoeveel je wil. Je kan betalen daar met de kaart en dan krijg je de boeken binnen 3 dagen op. Dan krijg je jouw boek als je een boek voor jezelf bestelt of iemand wel een boek wil cadeau geven. Maar als je het wil steunen, moet je zeggen onder vermelding van gevangenisproject. Oké. En wat kosten die boeken, Danny? $14,95. En als je met verzending erbij kom je op €19. Oké, totaal €19. Ja, als je gaat met verzending. Ja. Danny, we komen aan het einde van onze interview. Alleen ik wil jou niet laten gaan zonder dit vraag te stellen. Want er zijn ook mensen die natuurlijk aan het kijken zijn. En dit gaat rond, mensen gaan het zien. Die misschien in dezelfde wereld zitten. Die misschien door nood of weet ik het uiteindelijk ergens beland zijn. Waar ze dan heel veel geld kunnen verdienen, aan verdienen zijn. Maar uiteindelijk ook willen uitstappen. Wat zou dan jouw advies voor die jongens, meisjes zijn op dit moment, Danny? Wel, allereerst ik wil ze adviseren, ga nadenken. Ga niet blind, sta je niet blind op veel geld, veel glitter, glamour. Want, weet je, het is allemaal tijdelijk. De Bijbel zegt, wat baat het een mens om de hele wereld te winnen en schade te lijden aan je ziel. En je weet nooit wanneer het jouw moment is. Iemand jaloers is, die je ombrengt, of dat ze je niet meer vertrouwen, of dat je wil stoppen en je kan er niet uit. Dus denk na dat er een leven is na dit leven. Dat wanneer het hier stopt, dat het daar gaat beginnen. En al geloof je het niet, het blijft een feit. Er is een leven na dit leven, maar het punt is, waar ga jij de eeuwigheid doormaken? Is het bij God of is het bij Satan? Satan geeft geld, Satan geeft je eer, roem, alles, maar hij wil ook je ziel hebben. En dat is de rekening die je dan volgens God gaat krijgen. Dus ik wil je adviseren, denk na en ga met God praten. Vertel aan God. Want niemand kan me vertellen dat hij gelukkig is als je drugs verkoopt, als je loverboy bent, als je hoeren hebt werken voor je, of inbraken doet, of cybercrimineel. Niemand kan me vertellen dat je gelukkig bent, want je bent niet gelukkig. Want er schuilt altijd gevaar om jou heen. Is het de justitie niet, dan is het je eigen achterban. Dus gelukkig ben je niet. Nou, en Jezus is juist voor deze mensen gekomen. Jezus is niet voor goede mensen gekomen. Jezus veroordeelt je niet. Van welke ras of welke cultuur je ook komt. Welke achtergrond, of hoe groot je crimineel bent. Al heb je 5 mensen neergeschoten. Toch nog is er voor jou een kans. Jezus is gekomen om zondaren te redden. Slechte mensen.
Want er zijn geen goede mensen. Dus of je nou een slechte crimineel bent of een goede crimineel, je blijft een zondaar. Jezus wil jou redden. Jezus is geïnteresseerd in jou. Jezus is geïnteresseerd in jou. Zoals hij in mij geïnteresseerd was, is hij ook geïnteresseerd in jou. En wanneer God vergeeft, dan vergeeft hij alles. En herinnert je nooit meer aan wat je gedaan hebt. Hij is niet als een mens. Ja, weet je nog van vroeger? Ja, weet je nog wat je gedaan hebt? Bij Jezus is dat over. Hij gedenkt je zonde niet meer. Dus kies voor het leven. Kies voor het leven. Dit leven is tijdelijk. 100% uit stof ben je, tot stof zal je terugkeren. Je gaat een keer dood. En dan kom je voor de rechter te staan. Of je nou miljonair bent, of straatarm, het gaat een keer gebeuren. Dus denk na. Denk na over je leven. En denk na of dit het leven is. Alles wat je zaait, ga je oogsten. Denk niet, ik ga nog een jaartje door en dan stop ik. Nee, het jaartje kan voor jou fataal worden. Ik heb ook een vriend gehad die dat zei, maar hij heeft dat jaar niet afgemaakt. Hij is er niet meer. Dus denk goed na. En Jezus wil jou altijd redden. Het maakt niet uit of je moslim bent, katholiek, Jehovah, ongelovig, atheïst, boeddhist. Je mag bij Jezus komen. Hij wil je een nieuw leven geven. Hij houdt van jou. Hij houdt niet van je streken, houdt niet van je daden, maar hij houdt wel van jou. Hij heeft voor jou betaald aan het kruis. Hij is voor jou gestorven. Bloed gegeven voor jouw leven. Dus je hebt veel waard. Na dit gehoord te hebben, kan je nooit zeggen, ik heb het niet geweten. Ik heb dat niet bewust. God zegen je. Wauw, Danny Soto. Wauw, dank je per entrevista aqui. Você não está andando daqui. Voor conta een historie aqui, dat je dit kon vertellen, dit getuigenis kan vertellen. Mensen die meer van jou willen weten. Ook op die site, dannysoto.nl? Ja, of ze kunnen gaan naar nieuwecreatie.be. www.nieuwecreatie.be. Dat is onze kerk. Daar kunnen ze informatie krijgen. Ze zijn welkom in onze diensten. Onze kerken zijn gewoon open. Dus prijs God. Tilburg hebben we een Antilliaanse gemeente. Heel veel Antillianen. Dus iedereen van harte welkom. Oké. Zien we jou binnenkort ook op Curaçao, Danny? Zijn er plannen om naar Curaçao te gaan? Als ik uitgenodigd word, ga ik. Al ga ik naar Timbuktu. Hey Danny, dankjewel. Love you guys. Wij zijn zo dankbaar voor wat je gedaan hebt vandaag om dit te vertellen. En ik denk dat heel veel mensen bemoedigd heeft. Ik zou zeggen, blijf maar shinen. Zoals we elke gast zeggen. Je bent een shiny light. Keep on shining, my brother. Thank you, my brother. Dankjewel, Danny. Bless you. God bless you. Amen. Thanks. Doei. Bye. Wauw, dat was Danny Soto. Danny Soto. Dat was geweldig. Een verhaal dat je, weet je, als je zelf ingezeten hebt, dan kun je dit vertellen op die manier. Ja. Weet je? Ja. Sommige mensen kunnen bijvoorbeeld praten van, oh, ik heb God gezien en. Maar hij was werkelijk in duisternis. Ja. Deze man die deed slechte dingen. En velen van ons weten, je stapt niet zomaar uit een Colombiaanse bende. Je weet te veel. Je stapt daar niet zomaar uit. Omdat wanneer je dan eruit stapt, dan breek je een code. En als je die code breekt, dan is het gebeurd. Dan ruimen ze je gewoon op. Omdat ze niet willen dat je gaat vertellen. Ja. Dus dat deze man nog steeds leeft, dat geeft gewoon aan hoe groot Gods genade voor hem was. Ja, is nog steeds. Is nog steeds. Dat wil ook zeggen dat als jij op dit moment ergens in bevindt, dat jij misschien angst bent om uit te stappen. Ja. Zie dit als een voorbeeld. Zie dit dat het kan. Weet je? Jij hoeft daarin niet te blijven. Nee. Ook voor jou is redding. Ja. Oké? Dus we zijn zo blij dat we gewoon Danny hebben mogen spreken. Hij had meer verhalen. Dus misschien komt hij nog een keer. We zullen kijken dat we Danny nog een keer uit zullen nodigen. Ja. Het is vandaag in het Nederlands geweest. En dankjewel voor al onze hindernissen die dan uiteindelijk ook hier waren. Die dan ook onze uitzending van vandaag meegekeken hebben.
En ik zou zeggen tot volgende week. Te otro simango Joseph poder, wat jij bisa algo más wat bisa me casa. No, para mí también estaba un placer haber trove de asir vivoso y tener a historia aquí. Escuta, una historia real de Danny. Het was echt... En toen was para mí lo que me tira mi corazón, ta, quizás bonota de un band of bonota de algo assim, pero quizás bota cerrada em outra situação. Então, bonota mira salida. E que bisabo para turcos tem salida. Então, ave por mira. É amplo de Danny, pero para botar também tem salida. Ja. Dus in het Nederlands, voor jou is het ook een uitweg. Ja. Voor jou is er ook een uitweg. Waar je ook in zit. Ja. En het maakt niet uit. Maar wees niet gevangen in een situatie die je niet in hoort. Ja, blijf niet gevangen. Ja, geweldig. Nee. Nou, lieve mensen, je hebt gezien, de Shine Light. Wij proberen alles. Wij kijken naar alles van wat wij vinden dat belangrijk is. Dat je kan luisteren. En dit heeft mij bemoedigd. Ik hoop dat het jou ook bemoedigd heeft. Ja. Dus ik zou zeggen, fijne avond. En tot de volgende week. Ga daar op www.dannysoto.nl. Ga daar kijken. Koop die boeken. Koop die boek. En voor iemand anders, maak het cadeau naar iemand anders. Zodat de gevangenen dat ook kunnen krijgen. Zeker te weten. Nodig. Zeker te weten. Ja. Hey, fijne avond. Be good. Blessings. Tot ziens, Joseph Poder.